Welkom terug bij het kanaal van Mees Stormtroopsizer en mijn nieuwste filmrecensie. Deze keer over een wereldberoemde klassieker. Ben-Hur uit 1959, geregisseerd door William Wyler en met in de hoofdrol Charlton Heston als Judah Ben-Hur. Het gaat over een rijke inwoner van Jeruzalem, Ben-Hur, die heel goed bevriend is met de nieuwe Romeinse tribuun Messala. Maar op een dag barst hun vriendschap uit elkaar en wordt Ben-Hur verraden door zijn eigen vriend. En komt in jarenlange slavernij terecht voor hij weer terugkeert om wraak te nemen voor wat hem door Messala is aangedaan. En daartussen speelt ook nog het verhaal van Jezus Christus zich af. Deze film, toen ik hem voor de eerste keer zag, was ik echt overdonderd van hoe ongelooflijk goed het was. Het was zo krachtig geregisseerd, zo mooi gemaakt, sterk geacteerd en de boodschap was ook nog zo belangrijk. Die heeft het dan destijds heel goed doorstaan, want het is in essentie de boodschap van het christendom zelf. We beginnen bij het acteerwerk. Charlton Heston als Judah. We kennen hem van de eerste Planet of the Apes films en van een andere Bijbelse epos zoals de Ten Commandments. Hij staat er onbekend in zijn vroegere jaren om een beetje te overacteren, vooral wat zijn gezichtsuitdrukkingen betreft. En dat is hier ook wel te zien. Maar buiten dat is hij een uitzonderlijk goede acteur hier. De variëteit aan emoties en het realisme en de diepte van dit karakter zijn fantastisch door Heston neergezet. En hij maakt van Judah echt een complex en charismatisch karakter waar je op een gegeven moment zowel voor juicht als hem zoveel mogelijk tegen wilt werken. Want deze film draait voor een groot deel om wraak die Judah langzaam verteert om wat hem is aangedaan door Messala en hoe hij moet leren om die wraak los te laten en te kiezen voor vergiffenis. Dat is natuurlijk helemaal niet makkelijk voor een karakter als het zijne. En hoe Judah daarmee worstelt met die conflicterende gevoelens, het is meesterlijk gedaan door Charlton Heston. En hij kreeg dan ook de Oscar voor beste acteur voor deze rol. Echt wel verdiend. Dan Jack Hawkins als Quintus Arius, Romeinse consul die paden kruist met Ben-Hur. Jack Hawkins is ook een zeer interessant karakter, omdat hij een beetje het tegenovergestelde is van Judah. Hij is een man die zijn geloof al altijd losgelaten heeft en denkt dat het ieder voor zichzelf is in de wereld, dat mensen zich door hun eigen wil moeten redden en niet op God moeten vertrouwen. En dankzij Judah wordt dat geloof weer deels hersteld en wordt hij van een brute, vrede Romein een gelaagde edelman met compassie. En Jack Hawkins die doet dat ook uitstekend. De vriendschap die ontstaat tussen hem en Judah is een heel unieke. En als je er naar kijkt, krijg je er ook echt wel een beetje warme gevoelens van voor hoe dat ontstaan is. Dan de derde rol, Haya Reid als Esther, de vriendin van Judah Ben-Hur. Zij kreeg een Oscar-nominatie voor beste vrouwelijke bijrol. En
Ik moet zeggen, de eerste paar keren dat ik deze film zag, was ik nou niet bepaald onder de indruk van haar spel. Ze kwam nogal vlak over en zei haar lijnen nou niet echt goed. Maar nu ik dit voor de derde keer bekijk, in HD, valt me veel meer op aan haar optreden, hoe subtiel het is en met hoeveel kracht ze de emoties die ze moet vertolken er eigenlijk uitgooit. Haar reactie op schokkende gebeurtenissen, haar verdriet en ontzetting en ook pure blijdschap, die worden vrij subtiel en toch ontzettend krachtig door mevrouw Hayarit vertolkt. Ze kan niet helemaal ontsnappen aan die vlakheid en de awkwardness waarmee ze haar lijnen af en toe opzegt, maar ik heb nu veel meer respect voor haar als actrice dan eerst. En ik vond de relatie die ze had met Judah echt een van de grootste pluspunten in deze film. En dan natuurlijk een van de belangrijkste rollen, Stephen Boyd als Messala. Hij en Judah die starten de film als heel hechte vrienden. En achter de schermen kregen de twee acteurs de instructie om die vriendschap te vertolken alsof het een liefdesrelatie was. Wat waarschijnlijk dus ook de reden was waarom het zo overtuigend overkwam. In de ogen van de acteurs zag je gewoon die hechtheid, die liefde die ze voor elkaar hadden. En je zag ook hoe schokkend het voor hen allebei was toen er een breuk ontstond. Een Messala is een voorbeeld van iemand die alles op alles zet voor carrière en ambitie. Die langzaam geïndoctrineerd is door zijn omgeving met heel schadelijke gevolgen. Het wordt uiteindelijk echt een zeer onplezierig karakter. Maar doordat Stephen Boyd zo goed is in zijn rol, kan hij alsnog een zeer charismatisch en indrukwekkend karakter neerzetten. En zijn laatste scène is echt een waar hoogtepunt van acteerwerk. In dat opzicht snap ik op zich niet waarom hij niet werd genomineerd. Want dat was echt een fantastische rol. De laatste grote rol die ik wil noemen is Hugh Griffith als Sheikh Ildrim. Arabier die Judah Ben-Hur bij zijn terugkeer uit gevangenschap traint in het rijden strijdwagen met paarden. Dat was in het oude Rome een heel populaire sport. En Hugh Griffith is verreweg na Charlton Heston de beste acteur in het hele gezelschap. Hij geeft heel veel leven en veelzijdigheid aan die iets wat excentrieke sheik. En er zit gewoon zoveel overtuigenis in dat je af en toe gewoon vergeet dat het een acteur is. Het is gewoon echt die malle sheik die nogal heet gebakend is en een goede band opbouwt met Judah, omdat ze beide deel zijn van een volk dat als minderwaardig wordt beschouwd en beide een hechte band hebben met de paarden die in de race rijden. Het was best wel aandoenlijk. Als allerlaatste hebben we nog de twee bijrollen van Judah Ben-Hur's zuster en moeder, Miriam en Tirza. Die werden gespeeld door Martha Scott en Katie O'Donnell. Hun rol is vrij bescheiden, maar voor de korte tijd dat ze er zijn, moeten ze flink wat laten zien. En met name in de laatste acte van de film zijn ze echt heel goed op dreef. Want spoiler, ze krijgen lepra. En ze moeten dus verstotelingen spelen die vrijwel niets meer hebben om voor te leven. En elk moment van de dag leven in afschuw, pijn en verdriet. En die twee actrices zijn gewoon heel erg goed in het
vertolken daarvan. Dus over het algemeen kan ik zeggen dat het acteerwerk uitzonderlijk goed is. Op een paar uitzonderingen na van Haya Reid en een beetje van Charlton Heston is het echt van de hoogste klasse. Dan de regie. Die is gedaan door William Wyler. Die we kennen van de romcom Roman Holiday. Heb ik ook een recensie van gemaakt. Toen hij dit project aannam, wist hij nog niet wat een verschrikkelijk grote taak het zou worden. Een van de producers is zelfs overleden door de stress van het maken ervan. Maar William Wyler die zette jaren door en heeft een prachtige film als eindresultaat afgeleverd. Zijn regie is heel sterk in veel scènes en brengt heel goed de toon en emotie van het moment over. Ook de grootschalige scènes van zeeslagen en de beroemde strijdwagenrace zijn uitzonderlijk sterk gefilmd. En zonder William Wyler's input op heel veel fronten was de film nooit zo goed geslaagd. Op sommige punten, met name bij de acteurs, wordt het een beetje te dramatisch en iets wat ongeloofwaardig. Maar die momenten zijn vrij zeldzaam. En ik vond dit echt fantastisch werk. Hij kreeg dan ook de Oscar voor beste regie. Het camerawerk dat is gedaan door Robert Surtees. Ik ken hem niet van veel films, behalve A Star Is Born, de wat oudere versie, en The Sting. Was nou niet bijster opvallend camerawerk in deze film, maar wat deze betreft, waanzinnig mooi. Deze film is geschoten in echt met breedbeeld camera, dus de zwarte balken die zijn vrij groot en het beeld is lang gerekt. En dat zorgt ervoor dat er veel meer op het scherm getoond kan worden dan gewoonlijk. En dat is in een paar grootschalige sequenties uiterst belangrijk geweest. Maar het is niet alleen het format dat slaagt, ook de beweging van de shots, wat er allemaal in getoond wordt, de werking van licht en schaduw, hoe lang het shot blijft hangen op bepaalde karakters. Het is waanzinnig mooi gedaan. En met name in de conversaties vond ik het heel goed slagen. De meeste films die werken met conversaties dat het van het ene karakter naar het andere cut steeds. Dus over de schouder en dan weer naar het andere persoon. Maar deze cameraman filmt complete conversaties met één shot. Het blijft minutenlang op de acteurs hangen en volgt ze overal heen en weer. Maar omdat het script zo goed werkt en de acteurs zo goed zijn, is dat totaal niet een probleem. Het verhoogt juist de intensiteit. En ik vond dat een uitstekende keuze van Robert Sturges. Enige mankement dat ik eraan zou willen hebben is dat er qua kleur niet veel geëxperimenteerd wordt. Veel van de film vindt gewoon plaats in de felle zon. En er wordt gewoon niet veel veranderd qua belichting. Alleen de scènes 's nachts of in een gesloten ruimte, daar is wat meer ruimte voor experimenteren met licht. Desondanks is dit nog steeds uitzonderlijk mooi camerawerk en verdient zeker de Oscar die het gekregen heeft. Dan het verhaal. Dat is overgenomen van een boek geschreven door Lew Wallace, Ben-Hur, A Tale of the Christ. En het is later bewerkt tot een script waar Carl Turnberg de credits voor heeft gekregen. Ik weet van achter de schermen dat er nog veel meer schrijvers aan meegewerkt hebben. Maar hij wordt geacht
het meest werk te hebben verricht. Dus ik ga niet dieper op de achtergrond van de cijfers in, omdat het gewoon zoveel waren. Ik kan zeggen van dit script is dat ondanks de verbluffende lengte en soms behoorlijk trage stukken de dialogen uitzonderlijk goed gelukt zijn. Je zou ze eerder associëren met theater en Shakespeareaans, maar ze werken heel vaak. Het voelt nooit, nou niet nooit, het voelt maar zelden echt melodramatisch en draagt voor het grootste deel juist heel erg bij aan de sfeer. En hoe de thema's en het leven van Christus in de film doorweven zijn, is heel knap gedaan. Thema's van geen haat, maar liefde en broederschap en compassie, dat komt heel sterk naar voren. En ik vind het gewoon echt een prachtig script. De montage, die is gedaan door drie mensen. John D. Dunning, Ralph E. Winters en Margaret Booth. Al die editors, die hebben een flinke carrière achter zich van monteren. En dat is te zien. Deze film is zeer knap gemonteerd als je nagaat hoeveel materiaal er eerst was. Echt uren en uren aan beeld. En dat hebben ze ondanks de formidabele lengte weten te vangen in een boeiend en emotioneel effectief verhaal. Er wordt vaak gebruik gemaakt van dat het ene shot vervaagt in het andere. En dat zorgt voor net dat extra emotionele tintje. Dus dat de impact van de scène nog even blijft hangen. Ik ben altijd dol geweest op dat soort montagestijlen. Waar ik minder blij mee ben, is dat een hoop scènes nogal de tijd nemen. Zonder dat er nou bijster veel belangrijks gebeurt. En dus ga je de lengte op een gegeven moment echt wel voelen. En voel de scènes nogal overbodig en traag aan. Maar de scènes die dan weer wel tellen, bereiken echt zowat hun maximale impact. En dat is eigenlijk alles waar ik om kan vragen. Deze film die won dus ook de Oscar voor beste editing. En als je ziet wat een sterke job ze met deze film gedaan hebben, kan ik alleen maar zeggen dat het stukken erger had gekund met slechte editors. Dit is alsnog heel erg indrukwekkend werk. En dan gaan we naar het allersterkste deel van deze film, de muziek. Die is gedaan door Miklos Roza. Hij was een van de eerste die grootschalig orkest gebruikte voor filmmuziek en daarmee een beetje een revolutionair was op dat gebied. Hij was tevens de leermeester van John Williams, die nu als de grootmeester wordt beschouwd van filmmuziek. En hij heeft er ongelooflijk veel films op zitten, maar deze score is echt zijn magnum opus. Het is ontzettend dramatisch, luid, emotioneel, spannend, klinkt prachtig door het veelvuldige gebruik van trommels en trompetten, maar toch ook de zachtere instrumenten. Echt vrijwel elk lied dat je hoort is waanzinnig mooi. En ik heb deze dan ook zelf op mijn iPod staan. Als je een liefhebber bent van filmmuziek, draai deze score eens in zijn geheel. Het is werkelijk prachtig. Ik zou zelf ook bijna zeggen dat het de mooiste filmscore is die ik ken. Het volgende ijzersterke punt van deze film, en dat is het design. Er is jarenlang van gruwelijk hard werk in deze film gestoken, omdat vrijwel alles echt is gebouwd. Er is bluescreen aanwezig, maar in heel weinig mate. En er zijn gigantisch veel sets gebouwd op ware grootte, zoals de stad van Jeruzalem,
de galeien, het grote ovaalvormige circus, de gevangenis in Jeruzalem. Alles is 100% echt nagebouwd. En laten we dan ook niet vergeten het interieur van die dingen. Wagens, kramen, gereedschap, wapens. En natuurlijk de karren voor de race. Ik ben zo trots op de mensen die dit allemaal in elkaar hebben gezet. En daar won het dus ook de Oscar voor. Hetzelfde geldt voor de kostuums en make-up. De verschillende lagen van de bevolking worden prachtig uitgebeeld. Van de bedelaars tot de middenklasse, tot de rijke inwoners. De Romeinse soldaten, de kleding van de Arabieren, de lompen van slaven. Het ziet er allemaal waanzinnig echt uit. En je waant je direct in dat tijdperk van rond het leven van Christus. Aan de make-up, daar hoeft niet bijster veel aan gedaan te worden. Een paar bloedsporen, voornamelijk zweet en natuurlijk lepra-verschijnselen. Maar het is alsnog heel goed gedaan. En op het valse bloed na verplaats je makkelijk in hoe de karakters eraan toe zijn. Aan het eind van hun Latijn, zwaar ziek of zwaar gewond. Heel erg indrukwekkend werk. Dan als ene laatste het geluid. En dat is verreweg het grootste minpunt aan deze film. De ADR voor deze film was nou niet bepaald goed. Een hoop van de tijd klinkt de ene stem in het shot veel zachter dan de andere. Of klinkt het alsof ze niet letterlijk de dingen zelf zeggen, maar alsof het later opnieuw is opgenomen. En ook veel standaard geluidseffecten voor bepaalde acties, die voelen wat nep. Een van de weinige scènes waarin het geluiddesign echt waanzinnig goed is, is de paardenrace. Het donderende gekletter van de paardenhoeven, het gejuich en geschreeuw van het publiek. Het zorgt voor een overweldigende ervaring als je naar die race zit te kijken. En het is daarom ook een van de beste en meest beroemde scènes in de filmgeschiedenis. Er is daar fucking veel werk in gestoken qua stunts, qua opmaak en choreografie, camerawerk. Het is waanzinnig knap. Dan als laatste de sfeer. Ik zei al dat dankzij William Wyler's regie en de acteurs heel veel tot stand is gekomen. De dramatische sfeer, hoewel soms wat over de top, is ijzersterk. Er zit ook opvallend veel humor in, die heel goed werkt. De spanning in actiescènes en ook bij conflict tussen karakters is ijzersterk. En ook de emotionele sfeer van bijvoorbeeld de liefde tussen Ben-Hur en Messala, of tussen Ben-Hur en Esther, die werkt heel goed. Het is gewoon een van de krachtigste films qua drama die ik ken. En ik applaudisseer het daar echt voor. Over het algemeen kan ik zeggen dat Ben-Hur een absoluut meesterwerk is. Of in ieder geval, het moet de hoogste recommendatie krijgen voor hoeveel werk erin is gestoken. Acteurs en regie zijn subliem. Muziek en design is werkelijk van fantastisch. Verhaal is sterk en bevat een heel erg mooie boodschap over liefde en mededogen in plaats van haat en wantrouwen. Niet zonder tekortkomingen, zoals tempoproblemen en soms wat te over de top qua drama. Maar verder echt fantastisch. Ik geef het een 8,6 van de 10.
Ik laat een poll achter, zodat jullie zelf kunnen laten weten wat jullie ervan vinden. En ik zie je de volgende keer bij het kanaal van Meesterdoekzijster met een nieuwe filmrecensie. Goodbye and live long and prosper.